Waarheden die pijn doen. Degene die geen onderdak of huis heeft, wil er één en degene die het heeft, misbruikt het. Degene die een familielid heeft verloren, mist hem en zou hem graag terug willen hebben. En degene die het heeft, negeert het, vecht en heeft ruzie ermee. Klaagt erover of verraadt hem zelfs. Degene die geen partner heeft, zou er graag één willen en degene die het heeft, hecht er geen waarde aan. Degene die geen eten heeft, zou het graag willen en degene die het wel heeft, klaagt over hoe het smaakt of lust iets anders of gooit het zelfs weg. Er zijn mensen die een kinderwens hebben en geen kinderen kunnen krijgen terwijl ze het met hun hele ziel één willen. En anderen die het wel hebben, laten ze aan hun lot over. Anderen proberen wetten uit te vaardigen om ze in de baarmoeder te kunnen verwijderen. Degenen die geen auto hebben, willen er graag één. En degenen die één hebben, klagen omdat ze een betere willen. Alles in dit leven is een kwestie van dankbaar zijn. Helaas is er altijd iemand die het slechter heeft dan jij, die kijken naar wat jij hebt en wensen dat zij alles hadden wat jij hebt. En jij? Je bent ondankbaar en je waardeert het helemaal niet. Gewoon, pincé?